in het vrije op welvaart en vooruitgang boven Nederland, waar jaarlijks aan het onderwijs miljoenen besteed worden. Ook daar knaagt een ingevende kanker aan de boezem van het opkomende geslacht in een talrijke klasse van de arbeidersstand. Schrikwekkend zijn de verwoestingen welke door de fabrieksarbeid onder jeugdige kinderen worden aangericht. Over welke situatie spreken wij dan? Laten wij eens een kijkje nemen bij zo'n arbeidersgezin. We klimmen te midden van de zwarte duisternis de steile en half versleten trap. Gaan we hier op de derde verdieping de eerste kamer vinden. De moeder zit bij de haard. De vader en de oudste zoon van 14 jaar nemen elkaar in de maaltijd. Daar ginds op een ellendige negersteden ligt een knaap van 8 jaar in diepe slaap gedompeld. Het is tijd, meer dan tijd, roept plotseling de vader. Laat die luiaard opstaan. Nu begint de arbeid. De knaap moet zonder verpozen heen en weer lopen om de te bewerken stof aan te brengen of de vervaarde voorwerpen weg te dragen. Na al dus 6 volle uren gesloopt te hebben, wordt het kleine een halve uur rust gegund om te ontbijten. Vervolgens wordt de arbeid hervat en tot en dit had voortgezet. Thans keert de arme sukkel gans afgemat en uitgeput naar huis. Neemt in de haast het zomere middagmaal en wekt dan zijn krachteloze ledematen op het harde stroomleven ter rust neer. Zo gaat het voort, immer voort, 6 dagen lang. Niet 1 of 10, maar minstens 200 kinderen van 7 tot 12 jaar torsen dagelijks gedurende ongeveer 11 uur het zware juk deze harde slavernij, waarvan men ternauwernood een voorbeeld bij de oude heidenen vinden kan. En dit geschiet in een enkele stad van ons vaderland, de Maastricht.
Mijn sneeuwtje op thee, een stuk brood van gisteren. Schat op, papa. Die heeft makkelijk praten. Hij hoeft niet naar meest te doen. Waterlijk genoeg te slapen. Zij is niet gelijk. Ik ben al 11. Ik moet naar mijn werk. Ik trek mijn t-shirt aan. Het was weer rood. Nu is het een soort donkergrijs. Grappig, mijn armen hebben dezelfde kleur. Ik krijg het ook niet goed schoon. Hoe hard ik ook schoon. Ik ren door de stad, die mijn stad niet is. Als ik erachter wordt meestal klaar. Ik hoor toeterende auto's en schreeuwende stemmen. De mensen praten in een taal die mijn taal niet is. Ik verzin dan dat ze grappige dingen tegen elkaar zeggen. Waar ik met woorden, je alsjeblieft, roept de man tegen die parkerende vrachtwagenchauffeur. Ik fantaseer dat hij vraagt, waarom ben je niet met je uitzicht gekomen? En dat de chauffeur dan antwoordt, ik heb hoogtevrees. Ik trek een sprint over de kruising. Ik wil dat mensen boos op mij worden. Doei! Een grijze gedeukte auto stopt vlak voor mijn voet. De vrouw maakt wilde armbewegingen uit het raam. Ze kijkt naar me alsof ik een vies vogeltje ben. Ze trekt haar neus op. Tussen haar ogen zie ik rimpels verschijnen. Sorry mevrouw, ik heb haast. Ik moet naar mijn meester. Ik ren door. Ze roepen iets naar in die mysterieuze klanken van het Turks. Ik stel me voor dat ze roepen, Rendoeze, ren. Nog harder dan je vliegt. Mijn voet staat gedrukt op de klinkers.
Het blok ruwijzer kan ik maar net opklimmen. Er moet spiegelglad worden geschuurd, heeft meester gezegd. Kijk uit dat je niet met je vingers onder het schuurapparaat komt, zei hij. Denk meester dat ik dom ben? Ik ben al 11. Ik weet heus wel hoe ik dit moet doen. Zweetdruppels kriebelen in mijn nek, maar ik kan het schuurapparaat niet loslaten om ze weg te vegen. Ik heb al 10 dronken gedaan vandaag. Ik krijg 50 euro per week. Zo vlug werk mee voor het geld. Daarvoor vindt meester niet snel twee. Kijk, ik maak mallen voor schoenen. Schoenen met hoge hakken voor chique vrouwen. Schoenen met rubberzolen om hard te kunnen rennen. Misschien wint er wel iemand de Olympische Spelen op de schoenen niet maken. Dat weet je niet. Meester verkoopt ijzeren ballen aan de fabriek verderop. Daar werken ook kinderen uit Syrië. Zij moeten zolen na en etiketten plakken. Dat kan iedereen. Voor het werk dat ik doe, heb je ervaring nodig. Ik doe dit al 1,5 jaar. Ik weet zelfs al hoe je het slijptol moet bedienen. Die moet je heel stevig vasthouden, anders vliegt hij door je voet. Maar één moet je doen.
Ternauwernood zijn hun zwakke en tengere ledematen met verscheurde klederen bedekt. De glansloze en doffe ogen liggen diep in het bleeke en vermagerde aangezicht, dat met verven gekleurd is of met kolenstof bedekt. Langzaam slepen zij zich voort en als schimmer gaan zij daarheen. Och, is het waar? Dat deze arme schepselen, die daar te midden van een verpestende lucht 11 uren per dag arbeiden, menigmaal op onmenselijke wijze door werkbazen mishandeld en gestraft wordt. Zo dan trekken de jeugdige slaven naar huis. Daar wacht hen in een sobere maaltijd. Deze bestaat gewoon uit brood en koffie of aardappelen met wat groenten. En als het werk goed gaat en vader geen dronkaard is, een stukje varkensvlees erbij.
pizzeria. Krijg een briefje en dan moet kopen. Dit gaat voor een man. Aannemen altijd extra saus. Na al die uren in het donker moet ik mijn ogen een beetje toeknijpen tegen het verre zonlicht buiten. Het is fijn. Even geen slag in je ogen. In je oren niet het geratel geloop van de machines. Heerlijk. Onderweg kom ik samen met een andere tegen. Zij kopen ook allemaal een douche voor hun collega's. In de pizzeria praten de oudere mannen over de oorlog. Via de telefoon van de restaurantbaas kun je de strijd horen schreeuwen. Waar een bom is gevallen, wie er gewond zijn geraakt. Ze denken dat wij kinderen dat niet horen, maar wij horen alles. Door het duister loop ik terug naar huis. Ik heb
12 uur gestaan. Ik verlang ernaar mijn benen te kunnen uitstrekken op de matras en dat mama er is om de deken over me heen te leggen. Maar mama is weg en niemand weet precies waar ze is. Volgens papa is ze een slechte moeder. Ik denk dat ze een goede reden had om te gaan, anders was ze niet zomaar vertrokken. Als ik ons steegje heb bereikt, staat Fatima bij de poortje om me te wachten. Kijk eens wat ik heb gevonden, giechelt ze. Fatima heeft een lach die je je hele werkdag kan doen vergeten. Ze houdt een rood elastiekje vast, dat ze naar me toe probeert te schudden. Misschien, ze is daar nog te klein voor. Ik schiet het elastiekje als ik dat dood terug. Er komt een straaljager op je af, roep ik. Fatima komt niet meer buiten met lachen. Het is best stoer dat ik voor mijn familie kan zorgen. Dat betekent dat ik al een echte man ben. Binnen groet ik papa. Hij kan zijn hand niet meer bewegen sinds er een bom viel op ons huis. Niemand in deze stad wil een dame wagen. Wat moet je met een werker die niet eens een fles kan tillen? Daarom werk ik ben nog 11. De luiers en de naam van mijn jongste stiefzusje betalen voor mijn salaris.
leven. En het zoontje van 7 jaar moeten naar de fabriek, zodat de ouders voor een vermeerdering van inkomen hun oude sleuren kunnen gaan. In het levensbloed van onschuldige kinderen.
wil, zal ik vechten voor mijn land. Ik droom van een bevrijd Syrië, een land waarin we verlost zijn van Assad en van zijn honden. Nu zie je mij niet meer zweten voor mijn meester. Later, als we zijn bevrijd en ik terug in mijn stad, open ik zelf een ijzerwerkplaats. Ik weet ook de roem, dan ben ik met mijn plaats. In mijn fabriek zijn ramen, waar zonnestralen doorheen schijnen. In mijn fabriek werken geen kinderen. Dat ik nu moet lijden, betekent niet dat de kinderen van de toekomst moeten lijden. Zo ben ik. De kinderen van de toekomst zijn vrij. Zij rennen, spelen, lachen met hun zusje. De kinderen van de toekomst doen al die dingen die in deze donkere fabriek